Barend Boers en Mimi Dwinger trouwden in 1939 in Ljouwert. Zij is te zien op de film die correct opdoekt is. Het bruidspaar kreeg na de oorlog treien. De nu 68-jarige André Boers is een van haar. Het belangrijkste wat de film voor mij gedaan heeft, is die deur geopend die de eerste 60 jaar van mijn leven gesloten is geweest. Dat hij die deur heeft opengemaakt en het mij nu mogelijk maakt om die tocht te beginnen naar mijn roots en te kijken: waar kom ik vandaan? Wie zijn al die mensen? Waar zijn ze gebleven? Waarom zijn ze er niet meer? Pas na het versterren van zijn mem kwam de koffer met de film iepen. Daar staat haar vader die vermoord is. Daar staan haar ooms. Een van wie gefusilleerd is, anderen die vergast zijn, weer anderen. Het was een grote familie die uitgehongerd zijn. Enfin, de ellende is niet te beschrijven. En ik kan me heel goed voorstellen dat mijn moeder al die jaren gezegd heeft: ik wil die koffer niet open, ik wil niet zien, ik wil niet herinnerd worden aan al die ellende. De trouwfilm beheerst het nou het leven van André Boers, die het nou in Israël wennet. Een van de meest indrukwekkende beelden in de film, vind ik, is in de synagoge. Het staat daar boordevol met mensen. En als je de film dan stop zou zetten, dan weet je dat je mensen voor je ziet van wie waarschijnlijk 90% niet is teruggekomen uit die oorlog.